Wat is de allerbelangrijkste uitvinding aller tijden? Vergeet even je mobieltje, vergeet wifi, vergeet zelfs ruimtereizen. Dit heeft de wereld veranderd. Dit is het goud van de prehistorie. Vuursteen. Zo werkt het niet. Je krijgt alleen maar vuur, of beter gezegd een vonkje, als je een stuk staal langs vuursteen haalt. Bijvoorbeeld met zo'n vuurslag. Wow. Wow. Zie je? Ja. Al 2 miljoen jaar geleden gebruikten oermensen gereedschap van steen. Oer? Not bad, Barney boy. Vooral vuursteen bleek dé perfecte steensoort om te gebruiken. Het is harder dan staal en scherper dan glas. Je zou niet zeggen, maar dit is een archeologisch monument. Die gaten die je ziet, dat zijn de resten van de vuursteenmijnen van Valkenburg. Ja, en die zwarte brokken, dat is de vuursteen. Ja, het belangrijkste materiaal uit steentijden. Vuursteen vind je in Nederland alleen in Zuid-Limburg, in Valkenburg aan de Geul en in Rijkholt. Vuursteen komt alleen voor in dikke lagen kalksteen, beter bekend als mergel. Een steensoort die is ontstaan in de tijd van de dinosaurussen. Alle gaten die je hier ziet zijn de resten van wat 5000 jaar geleden de vuursteenmijntjes waren. Eigenlijk staan we midden in een heuvel. En vanaf daarboven groeven ze een schacht omlaag om bij die vuursteen te komen. Maar dat is wel zo'n 5 à 6 meter hoog. Ja, en dat alles met een klein vuurstenen hakbeltje. Niet alleen in Zuid-Limburg waren vuursteenmijnen te vinden. Verspreid over heel Europa hebben archeologen resten gevonden van prehistorische vuursteenmijnbouw. Zo ook in het Belgische Spienne. De vuursteenmijnen van Spienne zijn ontdekt in het jaar 1851. Archeologen hebben er duizenden gevonden. Dit is de originele schacht naar de vuursteenmijnen. En dat beton zit er omheen voor de veiligheid. Hoe diep is die? Nou, behoorlijk diep. Ik kan de grond nog niet zien.